Jouke, du hast hem in de wacht de award. Nou, dat ga ik net alleen nog doen. Ja. Dat was een holle bedrijf doen. Maar daar ben ik echt mee bezig geweest. We zijn altijd, doen altijd ons best om een zo mooi mogelijk product te maken. En zo goed mogelijk met de consumenten om te gaan. En ja, mooi product te maken. Daar ben we voor. Hast je een mooie jongen, hoor? Een geweldige jongen hoor. En vooral het slot was super. We moesten even wachten, 12 uur wachten. En toen mochten we aan de beurt. Geweldig. Koest door die concurrenten, wil ik het net nemen, maar du bent nomineren samen met Bosgra en Mulder Agro. Koest door die bedrijven? Ik ken ze een beetje van namen. Ik ben in Hudegrief vaak verdelrieden. Maar eerlijk te zeggen, ik kom een beetje de woorden. Ik kom net uit deze gemeente bij. Maar ik ben een beetje de rugterhand van Leeuwen Weidenaar. En vandaar. Maar ik ga er echt mee bezig geweest. We hebben het verhaal die we maken product en de Leeuwin. En we hebben tiergewies op en grutskop op het product wat we uiteindelijk maken. Dus echt op eigen kracht deel zetten? B had op eigen kracht deel zetten. Ik nee. Hoe ga je hem als ploeg naar deze jongetal heeft? Nou, we kregen even uitzending, want we zijn zonder supporters aan. Maar dan zie ik het, dan ga ik mijn zoon opbellen. Ik zei, doe trouwens binnen kwart. En toen krijg je van nu 200-300 jasjes. Ik heb aan het eind van die jongen voetje aan. Dus hier al zijn van, hij een pine holle. Het zal mee een jas wezen. En dan had je dus ook nog een belofte dienen. Ja jongen, ik jou altijd een jasje voor. Dat zit ik al. Ik bedoel ook een graag geziene gast. Altijd een jasje mee en dan mag ik ze alleen vrienden. Ja. Gewoon waan. Daar komt de award te staan, Jouke. Bij u is eerst in de prijzenkast en ik denk dan letterlijk bij de meesten, bij het personeel in de kantine. Ik denk dat dat een mooie plek is, want we werken er al eens samen voor. En het is net zo dat een paar mensen voor op kantoor het bedenken. Nee, we maken mijn waar, maar het product maken. En vooral op de werkvlier. En dat is het allerbelangrijkste. En daar moet het gebeuren. Hoe belangrijk is het voor jou dat je genomineerd wordt? Nou, het kwam als een verrassing. En eigenlijk weer die verrassing wel zo dat het jou triggerde om er eens even goed over na te denken. Van hé, waarom zouden we genomineerd wezen? Nou, en die vraag heb je hem zelf gesteld. Wat voor antwoord kwam eruit? Nou, dat maakt het wel. Dat is daar even over na denken maast. Maar toen zei ik, jongens, dit is de moeite waard om eens te profileren. En let is dan ik maar even zien. Ja. Dat profileren, dat hebben dus thuis ook al die, hè? Want ik neem aan van dat, ja, ik neem aan dat jou altijd op een vrachtauto zitten. Mijn werk is meestal de boer op, zeg maar. Ja. Ik rijd eigenlijk haast niet meer op een vrachtauto. Ik kan mijn code 4 niet nodig, ik verren ik mij niet eens meer op een vrachtauto rijden. Maar het jouwt mij snel als bij de mensen die ik bij je werken, zeg maar. We gaan een film maken. En ik vond dat televisie maken wordt, dat je hem een heel grote energie erin stutsen haast. En dat merkst. En zoals deze bijeenkomst hier van Jongs Nationaal, dat is gewoon prachtig. En de jury, die mensen doen er echt moeite voor, die bezieken hier bedrijf. En die zijn geïnteresseerd, stellen heel geïnteresseerd, door merken ze zijn betrokken. En ja, dat had zien waarom slag ik.